Nou ja, dat behoort tot de betere dingen des levens, ja. Ja, absoluut. Kantine Walhalla op Katendrecht was begin dit jaar 3 dagen lang de speelvijver van Jules Deelder en zijn jazzkornuiten. Niet lullen, maar spelen. Onder de bezielende leiding van producer Frans Hagenaars van platenlabel Excelsior werd een nieuw album opgenomen dat dinsdagavond wordt gepresenteerd in het Jazz Walhalla op Zuid. Jazz is de titel van het muzikale eerbetoon aan de swingende jazz uit de periode 1935 tot 1955. Kort, krachtig en melodieus, met de Schiedammers Arend Nix op drums en Kok van Vuren op gitaar, Boris van der Lek op tenorsax, Peter Wassenaar op contrabas en Jules en zijn kwasten en poëzie. Drie dagen en avonden zaten ze op elkaars lip, van de Chinese hap tot de finale solo. Jazz, zoals Rotterdam zelf, recht voor zijn raap. Het album Jazz is te koop en ja, ook op vinyl uiteraard. Wat wordt het voor plaat? Ja, wat wordt het voor... Een ronde! Vinyl! Een ronde plaat, vinyl, ja. De zwarte? Ja, het is zwart voor mij, paars maakt mij niet uit. Nee. Er kwam ook rood, paars, die fantasy platen. Ja. Allemaal groen, blauw. Zul, ga je ook toeren? Ja, dat staat nog te bezien aan de heren boekingsagenten. Of die ons weg kunnen zetten, zoals het heet. Ja. Nee joh, dat zijn allemaal dingen die spelen nou nog niet. Joh. Denk je dat we daar dan voor... Jongen, dan gaan we dan... Wel nee man, we zien wel hoe het gaat. Ja. Voorlopig is dit, waar we nu mee bezig zijn, dat staat voorop. En dat daar, als daar iets uit zou groeien... Dat we lekker in een busje met z'n allen gaan dollend door de landen trekken. Nou, ik kan me een slechter leven voorstellen. Heb je hier bij je voor de plaat? Gaat hij nou nog een keer allemaal vragen? het is beeld. Ja joh, dit is beeld. Nou, hier. Je wordt een beetje wazig nu. Ja joh, je wordt een gezeik joh. Zal ik aftaaien? Ja. Dat vind ik trouwens al heel lang. Goeie, krijg je een zoen. Bedoel, je hebt nooit mensen die zo reageren. Maar ja, dat Radio Rijnmond wordt allemaal veel te zoetsappig allemaal. Houd toch op, man. Moet nou een beetje... Maar jazz hebben ze helemaal nooit... Nou is het ineens jazz. Ze hebben we draaien toch Phil Collins? Een kaas gegeten van Phil Collins draaien we toch? Die jazz. Ja, toffe jazz. Ja. Jazzy muziek, dat is ook zo'n term die je tegenwoordig hoort. Daar ga ik al helemaal van over mijn nek, weet je wel. Sublime Radio. Jazzy muziek. Christus.